Over hoogsensitiviteit is heel erg veel bekend. Maar wat is nou een hoogsensitieve high sensation seeker? Ongeveer een derde van de hoogsensitieve personen hoort hierbij. En die vertonen net even wat ander gedrag dan de hoogsensitieve personen. Eigenlijk zou je kunnen zeggen dat ze 5 eigenschappen hebben. En de eerste eigenschap is hoogsensitiviteit. Want hoogsensitieve high sensation seekers zijn net zo hoogsensitief als hoogsensitieve personen. En ze hebben dus ook alle eigenschappen van hoogsensitiviteit die ik al in een eerder filmpje heb benoemd. En de eerste eigenschap is de hang naar kick en avontuur. En daar bedoel ik mee dat ze ervan houden om heel veel fysieke activiteiten te ondernemen. Dat het gevoel van vrijheid, ik leef, dat ze bekruipt terwijl ze fysiek in actie zijn. En daar bedoel ik niet mee, wat vaak in de boekjes staat, dat ze allemaal gaan bungee jumpen. Nee, juist niet. Eigenlijk maar 1 op de 10 hoogsensitieve high sensation seeker houdt van extreme sporten. En het merendeel houdt dan toch een beetje wel van de sporten die wel fysieke inspanning vragen, maar toch relatief veilig zijn. Dus denk dan aan kiten, surfen, bergbeklimmen en veel dingen met snelheid. Hard autorijden, hard motorrijden, hard zeilen. Dat is ook favoriet. Het voordeel hiervan is dat je natuurlijk enorm kan genieten van fysieke activiteiten. Het nadeel is dus als je hier veel behoefte aan hebt, dat je ook heel snel onderprikkeld kan raken als je niet fysiek actief kan zijn. En je kan natuurlijk over je grenzen gaan. Maar bovenal zijn hoogsensitieve high sensation seekers mensen die hun fysieke activiteiten heel gedegen voorbereiden. Dus risico nemen valt wel een beetje mee. De tweede eigenschap van hoogsensitieve high sensation seekers is dat ze altijd op zoek zijn naar nieuwe ervaringen en vernieuwing. En ook hier is weer de intense beleving van hun nieuwsgierigheid, enthousiasme leidend bij dat wat ze doen. En ze houden ervan om nieuwe mensen te ontmoeten, nieuwe delen van de wereld of nieuwe gebieden te ontdekken en een hele andere omgeving te zien en te ervaren. En dat kan al het speeltuintje om de hoek zijn of een supermarkt in een andere stad. Waar het om gaat is dat er afwisseling is in activiteiten, in dat wat je doet en de mensen die je ziet en de omgevingen die je bezoekt. En als daar een behoorlijke variatie in is, dan wordt er genoeg dopamine vrijgemaakt bij een hoogsensitieve high sensation seeker om intens te kunnen genieten. Het voordeel is dus dat je echt een enorme generalist bent, omdat je heel erg geïnteresseerd bent in de variatie van onderwerpen. Dat kan je ook een multitalent maken, waardoor je dus buiten de vaste hokjes en kaders die vaak in functieprofielen zijn vermeld, dat je daar buiten kan treden en dat je dus veel breder bent dan een gemiddelde werknemer. Het nadeel is dat als er gebrek is aan nieuwe dingen leren of nieuwe activiteiten te kunnen ontplooien, dat je ontzettend snel onderprikkeld raakt of als het ware mentaal ondervoed door gebrek aan uitdaging of afwisseling en diversiteit. En de derde eigenschap is eigenlijk wat ik net al noemde, namelijk dat er een grote neiging is tot vervelen bij te veel routine, te veel sleur, te veel herhaling. Want dan wordt een hoogsensitieve high sensation seeker erg moe, lamlendig, chagrijnig. En gaat het knopje als het ware in je brein uit. En in die lamlendigheid ben je ook nog maar heel moeilijk in staat tot activeren. En heb je vaak eigenlijk een externe prikkel nodig die jou weer wakker doet maken. Het voordeel van deze eigenschap is dat je dus ook heel snel weer kijkt naar nieuwe activiteiten, waardoor jij wel geprikkeld blijft en enthousiast blijft in het leven. En daardoor zorgt het ook weer voor dat je voldoende afwisseling hebt in het leven. En de laatste eigenschap van hoogsensitieve high sensation seekers is de ontremming. En ontremming gaat over het doorbreken van de dagelijkse sleur met feestjes en partijen, met seks, drugs, drank en rock'n'roll. Eigenlijk alle geneugtes des levens, zeg ik altijd. Om maar eens even lekker te kunnen genieten. En dat geeft natuurlijk een enorme dopamine shot. En de meeste hoogsensitieve high sensation seekers gebruiken dit element ook om even extra te kunnen genieten van het leven en eens even uit de dagelijkse routine te stappen. Maar soms maakt het ook hoogsensitieve high sensation seekers
gevoelig voor verslaving. Zeker de hoogsensitieve high sensation seekers die geneigd zijn om moeilijker gevoelens te dempen met bijvoorbeeld alcohol of drugs. En dan pak je de angel van je onvrede of je ongelukkige gevoel niet aan en ligt verslaving op de loer. Een hoogsensitieve high sensation seeker is dus hoogsensitief met 4 extra eigenschappen. En dat maakt ze ontzettend enthousiaste personen, maar kunnen ook tegelijkertijd na allerlei nieuwe ervaringen ook compleet in de overprikkeling schieten. En dan eigenlijk helemaal geen behoefte meer hebben aan al deze dingen. Omdat ze ook, net als hoogsensitieve personen, bij moeten komen. En dat geeft dus een hele wankele balans tussen overprikkeling, onderprikkeling en lekker in de flow en het enthousiasme aan de slag zijn. En dat is natuurlijk nogal een uitdaging voor veel hoogsensitieve high sensation seekers. Wil je hier nou meer over weten, dan kan je onder dit filmpje een aantal linkjes zien naar de gratis Jouw HSP 4-daagse om hier meer over te horen. En je kan uiteraard mijn boek lezen, Prikkels bijten niet, want het gaat helemaal in op hoogsensitieve high sensation seekers, de onderprikkeling en alle verschillen met hoogsensitiviteit. Heb je ook genoten van deze uitleg en wil je meer van dit soort filmpjes? Abonneer je dan even op mijn kanaal, druk op het belletje zodat je automatisch een signaaltje krijgt als ik weer iets nieuws heb gepost. En dan zie ik je graag tot de volgende keer. Dag!